Maar de conclusie was dat mijn boek bij de Bruna het enige boek is in het thema LHBTIQ+. Nou, daar sta ik wel van te kijken. Ja, precies. Omroep Dommeland Nieuwsflits. Hi Esther. Hi. Ja, jij hebt een boek geschreven, daarom zijn we hier. Ja. Wat was de reden om dit boek te schrijven? Kun je daar iets over vertellen? Nou, het is eigenlijk een beetje spontaan ontstaan. En het begon ermee dat ik eind 2019 een periode had waarin ik nogal slecht sliep. En 's nachts veel tijd had om na te denken. En ja, het verhaal begon eigenlijk een beetje in mijn hoofd. Iedere keer een stukje verder, maar het herhaalde zich steeds. En toen dacht ik, nou, dan laat ik het maar opschrijven. Wat je opschrijft gaat uit je hoofd. Maar toen begon ik met schrijven en toen bleef ik eigenlijk schrijven. En ja, toen het tegen de 100 bladzijden A4 begon te lopen, dacht ik wel, ja, dit is niet meer een verhaal. Dit is wel een boek. Ja, en waar gaat het over? Hoe heet het? Je hebt het in je hand? Ja, dit heet Droomman, Droomvrouw. Ja. En het gaat over Katie, die trouwt met haar jeugdliefde Bas. En overtuigd is dat dat de liefde van haar leven is. Maar dan ontmoet ze Inge. En Inge is lesbienne en die toont heel veel interesse in Katie. En daardoor raakt Katie totaal in de war van, in eerste instantie moet ze er niks van hebben. Totdat ze vervolgens ja, eigenlijk denkt van, ja maar kan dat ook dan dat ik op vrouwen val? Ja. En, ja, dan... Deze is nogal een verhaal. Ja, dat is een behoorlijk verhaal, ja. Ja, je ligt in bed, je kan niet slapen. Dan denk ik, misschien een brutale vraag, is autobiografisch? Het is niet helemaal autobiografisch. Ik was ook getrouwd met een man en heb met hem ook twee kinderen. En ben inderdaad met een vrouw samen, maar hoe het verhaal verloopt... Inspiratie ja. Voor een boek. Ja, precies. Maar ja, ik weet zeker dat ik niet de enige ben die dit meemaakt. En dat weet ik zeker omdat ik in mijn omgeving meer stellen ken waar het zo bij gegaan is. Zit het een beetje in de taboesfeer of... Valt het wel ja, mee? Ja, ik weet niet. 2022 denken we dat we heel tolerant en open zijn. Maar nou, ik ging van de week bij de Bruna in Bokstel hebben ze mijn boek liggen om te verkopen. En ik wou met haar eens kijken van kunnen we aan Pride Month een beetje aandacht geven. Want juni is Pride Month. Dat is wel een beetje uit Amerika overgevlogen. Wat houdt het in, Pride Month? Ja, dan wordt de LHBTIQ+ community wat meer in het licht gebracht. Hè, omdat, ja, kun je nog even uitleggen voor de mensen wat precies. Mooie letters betekenen. Dus dat is eigenlijk wanneer je of anders geaard bent, dus lesbienne, homo, biseksueel. Of dat je transgender bent of interseksueel. Ja, er zijn zoveel benamingen tegenwoordig, maar nou, laten we zeggen alles wat niet het mannetje vrouwtje hetero verhaal is. Ja. Pride Month is een beetje overgewaaid uit Amerika, want wij kennen natuurlijk al heel lang Pride in Amsterdam, hè, de boten en in Utrecht. Maar in Amerika is het item nog wat harder nodig dan in Nederland, dus daar hebben ze juni uitgeroepen tot Pride Month en wij nemen dat wel weer een beetje over. Maar de conclusie was dat mijn boek bij de Bruna het enige boek is in het thema LHBTIQ+. Nou, daar sta ik wel van te kijken. Ja, precies. Terwijl je toch zou verwachten hè, dat, ja, dat er meer over te lezen is. En dat is ook wel wat ik zelf lees, dat heel veel lesbiennes of homo's bijvoorbeeld zeggen, ja, er zijn zoveel romantische boeken over mannetje-vrouwtjesrelaties. Maar is het een lekker weg te lezen boek of is het een zwaar boek of zit er humor in? Ik denk van wel. Ik denk dat er ook humor in zit. Ik heb denk ik wel heel lichtvoetig geschreven. Wat ik van mensen terughoor is dat het heel makkelijk wegleest. En je het echt wel in 2-3 dagen uit hebt. En dat het ook prikkelt van hoe gaat het verhaal verder. Dus het verzoek om een nieuw boek te schrijven ligt er al. Aha. Dus, maar goed, deze is pas net geboren. Dus je mag nog wel aandacht krijgen. Ja, ja. En is het ook, kan het ook iemand helpen, dit boek? Ja, maar daar hoop ik. Ik hoop dat het mensen die in dezelfde situatie zitten als waar ik zat, gaan denken van, oh, het is in ieder geval, ik ben niet de enige, dit gebeurt vaker. En dat het misschien helpt om toch voor je eigen gevoel te durven gaan. Ja, dus, dat heb jij wel gedaan uiteindelijk. Ja, dat heb ik inderdaad uiteindelijk gedaan. Ja, dat was ook niet altijd makkelijk. Nou, mijn omgeving heeft eigenlijk heel goed gereageerd. Maar het is meer dat je zelf zo in de war raakt. Hè? Ja. Je bent van mening dat je op mannen valt en ineens krijg je gevoelens voor een vrouw en denk je, en hoe kan dat dan? En wat moet ik hiermee? Ja. En probeert het nog weg te drukken. Maar ja, liefde laat zich niet wegdrukken. Ja. Zo werkt het ook. Staan. Dus... En heb je al ideeën voor het volgende boek? Ligt je s'nachts alweer wakker? Dat probeer ik te voorkomen. Ja. Slaap is eigenlijk heilig. Er spelen wel weer ideeën in mijn hoofd, ja. Maar ik moet er ook ruimte en tijd voor hebben. Ik ben benieuwd. We wachten af.
Zeker. Dankjewel. Jij ook bedankt. Graag gedaan.